Assai. Draai. Heb je even Meteen het niet van de sluk. En dat is weer van de sluk. Mooi. Maar daar is het weer. Dit is Twee, drie. Op die wallen van die gamka en die hart van die karoen. Scholen bouw ons toekomst in, dus vermeng je mij en jou. Het is die beste in die land, het is een feit al onbekend. Is getrouw en altijd worden aan die goeie oud centraal. Yes! Woo!